toch niet die na. Je bent toch niet die. Jezus. Je bent gewoon al die. Hey, what's good, Kelfam? Even tijd voor de serieuze zaak, dames en heren. Deze video is een vervolg op mijn vorige video waarin ik naar ging. Hij heeft namelijk een naaktfoto van mij gemaakt, een hele lange tijd geleden, en die heeft hij mij toegestuurd. En hij dreigde om die originele foto, want die naaktfoto heeft hij een beetje ingekrast op zeg maar het deel wat je niet wil dat mensen zien. Hij heeft tegen mij gezegd dat hij die originele foto ook heeft. Het is allemaal een beetje een raar verhaal, ik vind het lastig uit te leggen. Ik weet ook niet precies meer in welk stadium we nu zijn, maar je moet de vorige video's maar gewoon even gaan checken. In ieder geval, ik ben eerder vandaag bij langs geweest. Ik wou namelijk even met hem praten over waarom hij dat gedaan heeft. En wat bleek, hij heeft nog meer foto's van andere YouTubers. En dat zijn ook niet echt de meest charmante foto's ooit. Dat kan ik je vertellen. Wat heb ik gedaan met mijn domme kop? Ik ben, toen ik daarachter kwam, weggerend van zijn huis. Ik heb zijn telefoon meegenomen. Ik heb de foto's die hij gemaakt heeft verwijderd van zijn telefoon. Nu kreeg ik net een mailtje van waarin hij tegen mij heeft gezegd, ik heb kopieën van de foto's. Die heeft hij erbij gestuurd. En hij zegt, als je nu niet mijn telefoon komt terugbrengen, dan maak ik die foto's openbaar. Dus hier ben ik. Met mijn debiele hoofd. Thuis. Fucking hell. En ik kom die telefoon terugbrengen. En ik weet ook gewoon niet precies hoe we dit allemaal gaan aanpakken. Ik weet wel dat hij mijn tas nog heeft. Ik ben mijn tas vergeten. In alle stress dat ik hier vanmiddag wegrende, heb ik mijn jas gepakt. Maar kon ik mijn tas niet meer pakken. Dus die wil ik eigenlijk wel terug. Ik weet ook gewoon niet meer precies hoe dit werkt. Het spijt me, mensen. Oké. Yo, hey, alles goed? Ja hoor, je hebt alleen mijn telefoon. Deze. Ik heb de foto's heb ik er wel afgehaald. Maar goed, heeft verder toch geen zin. Je hebt nog wel mijn tas. Ik zou wel willen vragen of ik die mag. Ja, ze zijn boven als je het. Oké. Ja, het is wel een beetje raar deze situatie zo. Ja. Ik zal er gewoon eerlijk over zijn. Ik vind het gewoon een beetje vreemd. Ja, hij staat boven. Oké. Okay. Kan ik meekomen? Ja hoor. Is dat jouw kamer? Ja. Ik even checken. Ik zag nou. Had je serieus daar nou. Dat is raar, man. Ik ben gewoon eerlijk, ik vind het steeds raarder worden. Ja. Zag ik nou gewoon die foto van daar hangen? Heb je die gewoon opgehangen in je kamer? Je bent toch niet die na. Je bent toch niet die. Jezus. Je bent gewoon al die. Je hebt hier gewoon al die originele foto's hangen. Ja, ik heb ze hier opgehangen. Maar... Waarom heb je die originele foto's hier allemaal hangen? Omdat ik zo gewoon goed kan zien wat ik nou uiteindelijk heb. Mijn originele foto hangt gewoon boven je bed, hè? Je hebt gewoon die foto die jij gemaakt hebt, zonder krasje, heb je gewoon boven je bed hangen. Dit was de eerste foto, die was er echt trots op. Dit is niet oké. Ik ga mensen het gewoon laten zien, hoor. Ja. Dit vind ik echt extreem worden. Nee, het is gewoon die foto van mij, de originele foto, dus zonder gekras, heeft hij gewoon boven zijn bed hangen. Ik ga hem gewoon laten zien. Hé, maar ik heb gewoon een onderbroek aan. Ja. Maar hiernaast hangen we ook nog allemaal. Wat hangt hiernaast dan allemaal? Maar dit, wat is dit? Wat gebeurt, wat zijn dit allemaal voor? Wat zijn dit allemaal? Wat is dit allemaal? Wat is dit? Man, this is crazy, man. We fooled you. 1 april. Kikker in je billetje. 1 april. Hier hangen trouwens helemaal geen rare foto's. Ik zal je even kort introduceren. Dit is Vincent. Hey jongens. High five, papi. Ik wil jullie één ding duidelijk maken. Vincent is geen rare jongen. Oké. Okay? Vincent is een acteur. Die heeft de rol van gespeeld. Een jongen die nogal geobsedeerd is met YouTubers en die blijkbaar naaktfoto's verzamelt. Maar misschien moet je zelf even zeggen wie je bent. Nou, ik ben Vincent Visser en ik ben acteur, dus ik heb helemaal geen foto's van Kelvin. Ja, ik heb wel foto's, maar gewoon goede foto's. Ja, normale foto's. En ook niet boven je bed hangen of shit. Ik vond het ook echt raar om te spelen, want het is echt een creep. Ja, maar het is heel... Het voelt echt raar om te doen. Maar mensen, mocht het nog niet duidelijk zijn, kijk even op je agenda, kijk even op je kalender. Het is vandaag 1 april, de dag waar je allemaal grapjes met elkaar mag uithalen. En dat hebben we vandaag met jullie gedaan. En die naaktfoto trouwens, die jullie hier zien, dat is gewoon, dat is geen naaktfoto. Dat Kelvin is onderbroekje. Ik heb gewoon een onderbroekje. Kelvin is onderbroekje. En Vincent heeft ook niet eens deze foto gemaakt. Jart heeft deze foto gemaakt. Het is een beetje even spannend, want je moet hopen dat mensen nu niet denken dat je een of andere weirdo bent. Maar Vincent is gewoon een hartstikke goede gast. Zou nooit zoiets als dit doen. Hoop ik. Nee. Hey, thanks man. Thanks dat je dit wou doen. Sowieso. Thanks. I love you man. Thanks for the help. Mensen, geniet van je 1 april. Hou lekker grapjes met elkaar uit. Lekker. Hey, what's good? Was een grap. 1 april. Hey! We hebben een kort interview met Nina Waring. Hoe goed vond je de 1 april grap? Peter, hoe goed vond je de 1 april grap? Oh, no!
chill. Fantastisch. Ik vroeg niks. Oh. Zoals jullie is opgevallen, heb ik wat volk achter me. Weet niet precies waarom, maar wel gezellig. Calvinus Cockblock. Het was een 1 april grap. Niet te doen. Ik zit hier vandaag in een hotelkamer samen met deze drie, omdat we hier zijn voor de lol. Maar het leek me wel leuk om heel eventjes tegen jullie te spreken, om het even met jullie te praten over wat er de afgelopen dagen is gebeurd. Want ik heb een aantal reacties voorbij zien komen waarvan ik dacht, oké, jullie hebben het al lang door. En ook een aantal reacties waarvan ik dacht, oké, are you crazy in the head? Maar laat me het nog één keer even goed helder uitleggen. Ik heb een half jaar geleden het idee gekregen om een soort van nep-naaktfoto te maken en dan eventueel voor de grap te doen of zo. Maar dat was al een half jaar geleden, toen woonde ik nog op Rapenburg. Dat was met Jart en toen hadden we die foto gemaakt. Toen dacht ik, ja, het voelt helemaal niet echt goed, want om nou random in één keer dit te gaan doen, het voelde niet echt heel goed om jullie voor te liegen. Maar toen werd het ineens op magische wijze, werd het 1 april. Toen dacht ik, nou, misschien is het leuk als we toch een grapje met elkaar gaan uithalen. En aangezien ik vorig jaar botox in mijn lippen had gesproken en mensen dachten dat... Oh ja! Gesproken. Maar dit jaar dacht ik, we gaan het op een nieuw level zetten, oké? We gaan het naar een nieuw level doen. Ik dacht, hoe leuk is het als het lijkt alsof er een naaktfoto van mij verspreid is. Ik wil 2 dingen zeggen even nu. Namelijk 1, iedereen die het geloofde, het spijt me. Jullie weten dat ik het allerbeste met jullie voor heb en dat ik eigenlijk jullie nooit echt wil voorliegen. Maar weet je, met 1 april gelden die regels eigenlijk niet. Met 1 april is het gewoon de dag dat we met z'n allen gewoon grapjes mogen maken. Zoals Peter nu gaat doen. Grappie! Ik zag een aantal comments van mensen waarvan ik dacht, oké, okay, even geinig om, ik zal het gewoon even voorlezen. Eline Karsten zegt, als je maar weet dat ik aan jouw kant sta. Hey, what's good? You almost got my back, I like that, I like that. Holy fuck, dit is echt heftige shit man, ik weet niet wie dit doet, maar sorry, je hebt echt geen leven, je bent gewoon een zielige aandachtstrekker die stoer probeert te doen. Oh ja, wel respect voor jou, Calvin, dat je zo over kan praten en niet jou agressief wordt. Ik vind het heel heftig voor je, hoe zo'n kind zoiets tegen je kan doen. Ilja van Zanten, dankjewel voor je comment. Het was een grap. Eva iets zegt 1 april, kikker in je bil. Wow. Wat een kutreacties van die dader zegt. Doe eens normaal. Je gaat er geen naaktfoto's maken van mensen en vervolgens een spelletje van maken. Wat een oversexte mogol. Milo Slom. Wow, dat sommige mensen zich verlagen naar dit niveau. Het is waarschijnlijk toch een klein kind van 9 die probeert stoer te doen. Dat er zulke mensen zijn is gewoon kut. Love you, Kelvin. Ahaha. Liv van Rijven. Nog steeds niet. Oh, dat je zo in de love. Maar ik ga je 1 ding vertellen. Het was een grap. Waar ik niet tegen kan is dat de Kelvin je niet eens gelooft. Ja, kijk. Dat vind ik moeilijk. Want aan de ene kant heb ik zoiets van ja, jullie zouden moeten geloven. Maar aan de andere kant moet Kelvin wel in staat zijn om gewoon zelf na te kunnen denken en op een of andere manier zelf te bedenken dat het een grap is. Hé, hey, maar het is niet normaal hoeveel mensen het eigenlijk geloven, hè? Gewoon 80% van alle comments zijn mensen die het gewoon geloven. Ik heb wel een beetje het gevoel alsof ik nu nooit meer iets geloofwaardigs kan gaan zeggen tegen jullie, maar goed. Ik ben zwanger. Nina is zwanger. Ik ook. Het is een grap. Ik ben 2 keer vader. Geef mij zijn Instagram. Ik zweer het je. Als hij nog in Amsterdam durft te lopen, dan zullen we zien. Hé, hey, Ibrahim. You my man. You know what I'm saying? I got you. You got my back. I like that about. Geweld is nooit de oplossing. Knoop het goed in je oren. Geef me AUB zijn Instagram. En als ik hem pak, ik neuk zijn AUB. Echt? Weer van Ibrahim Dada. Niet zo'n taalgebruik. Dat is niet netjes. Kelvin, ik kijk je video's altijd en ik vind je fucking grappig. Want wat je hebt gezegd in de video is wel een beetje dom. Je zegt dat de foto je reputatie kan schenden. Maar het lijkt me niet dat mensen je kut gaan vinden vanwege je lul. Maar vanwege het feit dat je naakt het vuilnis buiten zet. Deze informatie kan je waarschijnlijk helemaal niks, maar ik wil het gewoon even zeggen. Bye. Ik kan niet haat op iemand die gewoon even zijn bek open wil trekken. Daar is er niks mis mee. Als die foto ooit openbaar wordt gemaakt waar ik niet van uitga, je echte Kelvin blijft je altijd steunen. Dus maak je geen zorgen om je reputatie. Het is vrij kut, maar er zijn genoeg mensen die je blijven kijken wat er ook gebeurt. Nou, dat was mijn levensverhaal. De zaak is, als dit een 1 april grap is, moet je dit maar gewoon negeren. Lol. Dat vind ik een van de beste comments die ik ooit gelezen heb. Het was super slim om deze video te maken, ook al zeg je van niet. Je haalt zo de primeur en spanning eraf. Zo is het voor hem ook niet meer leuk. Zo gaan mensen het ook heel anders ontvangen. Lekker gedaan, man. Je hebt wel een goed punt. Ik ga je dat eerlijk vertellen. Peter, specialist Peter de Harde. Dat er een naaktfoto van mij zou zijn, zou het dan een goede aanpak zijn om gewoon zelf naar buiten te treden en zeggen dit bestaat? Zeker. Juist zeggen van oké, okay, dit is een foto. Dit let op mijn pik. Ik ben ook een mens. Oké, okay, en we gaan weer verder. Juist. Jo, ben je het daarmee eens? Nee. Oké, okay, duidelijk. Nina, stel dat er echt een naaktfoto van mij was. Dan ziet iedereen dat je eigenlijk een meisje bent. Dat nooit meer zeggen. Heeft helemaal geen piemeltje. Ik wil jullie bedanken. Bedankt voor 2 dingen. 1, de mensen die het door hadden, dat jullie het gewoon door hadden. Dat jullie blijkbaar slim genoeg zijn om dat te beseffen. En me goed genoeg kennen en denken en weten dat ik zulke soort dingen doe. Want 1, daar gaat het leven om, snap je wat ik bedoel? En 2, iedereen die het geloofde en slapeloze nachten heeft gehad over mijn carrière, het spijt me. Het spijt me dat ik hier jullie mee heb opgezadeld. Maar ik vond het gewoon een geinig idee en het was gewoon een grapje. En ja, soms moet je eventjes het leven niet al te serieus nemen. Of niet dan, Petrus? Zeker niet! Of niet dan? Oké, okay, Kelvin, ik ben de woensdag gewoon weer met een normale video. Dat wordt weer leuk. Dan gaan we geen leugens meer verspreiden. Dan gaan we gewoon lol trappen met elkaar. Dan gaan we gewoon wat leuks doen. Chill. Doei. Doei. Dag. Dag. Ja, ik zie eruit als een poedel, Kelvin. Moet dit nou? Nee, maar dat wisten we al lang.
Thank you.